Jij blijft hier. Wegrennen. Oeh, daar moet ik op letten. Die moeder zit te zuchten. Schattig, hè? Zij kwam vorige week dinsdag de tuin uitrollen. Heel blij. Mama, ik heb een verrassing. Nou, er zit een heel klein eendje op haar hand. Dus wij waren helemaal van, wat gebeurt er? We zaten even in het zonnetje, het was mooi weer. Dus ik zei, waar heb je die vandaan? Uit de tuin, we hebben allemaal babytjes. Oh. Ik liet hem vallen. Want die moeder wou me pikken. De moeder wou me pikken. Oh, ze staat in een bakje. Dory, ze zit in een bakje. Wauw. Nou, de jonkies die krijgen hele kleine voer en de moeder krijgt wat groter voer. Die krijgt heel veel en de jonkies minder. En dit is voor de jonkies en dit is voor de moeder. En dit is voor de moeder en dit is voor de jonkies en voor de jonkies. Goeie. Goedemorgen. Wat ben je me onderwaan? We zijn in de velddienst. Velddienst? Ja, we zijn in de prediking. Jullie zijn Jehovah getuigen? Ja, klopt. Jehovah's getuigen, ja, klopt. En lukt het een beetje deze morgen? Ja, het is een beetje wisselend. Soms dan kun je heel veel mensen thuis treffen. Hier, de andere keer is het jammer genoeg niet. Lukt dat niet. Ja, vandaag zijn ze niet zoveel thuis helaas. Maar jullie krijgen nogal wisselende reacties, lijkt mij. Ja, heel verschillend. Heel veel mensen hebben er wel heel veel respect voor wat we doen. En anderen die hebben er niet zoveel zin in. Nou, dan gaan we gelijk weer weg. Maar we hebben vaak wel hele leuke gesprekjes even met mensen. Ja. Je echt kan gaan uitleggen van wat dingen die in de toekomst gaan gebeuren. Wat je kun je verwijzen van bijbelteksten. Maar jullie kunnen de toekomst een beetje voorspellen. Wij niet. Oh. Maar we kunnen Ik wil een tekst laten zien. Ja, graag. Vind je het leuk? Ja, leuk. In deze tekst wordt er gesproken over de wereldmachten die in deze tijd zouden regeren. En dan staat er in vers 44, in de dagen van die koningen dus, zal de God des hemels een koninkrijk oprichten dat nooit te gronden zal worden gericht. En dat vinden we zo mooi. Dat is eigenlijk het thema van onze prediking, dat is Gods koninkrijk. Oké. En krijgen jullie hier bijvoorbeeld ook training voor? Ja, eigenlijk wel hè. Eigenlijk wel, ja. Woensdagavond hebben we een vergadering, krijgen we theocratische school. En dan krijgen we een beetje een opleiding hoe we leuk met mensen contact kunnen hebben. En duidelijk dingen kunnen uitleggen. We hebben alle twee de Bijbel bestudeerd, alle twee gekeken wat erin staat. En dat wil je gewoon zo graag aan mensen vertellen. Ja, het spreekt echt over de oplossing. En we zijn ervan overtuigd geraakt en dat willen we graag met iedereen delen. Iedereen moet dat weten. En iedereen kan er profijt van hebben, als hij dat wil. Dat is wel heel leuk. Ja. Dus daarom. Maar en worden jullie ook wel eens uitgescholden of iets in die geest? Van Sodomietro? Ja, dat vinden jullie interessant. Ja, dat hoort er ook bij dan. Ja, natuurlijk gebeurt dat wel eens. Ja, dat gebeurt En dan, wel eens. Nou ja, dan wens je iemand een prettige dag. Ja. En dan ga je gewoon beleefd weg. Ja. Gaat zo iemand ook naar de hel? Nou, de hel bestaat niet. Oh, oké. Dat is ook mooi goed nieuws dat dat niet bestaat.